Wat verwacht je hem van 2022? Ja, net volle. Het wordt alweer al corona gebeuren en we zullen het zien. Ik heb echt geen verwachtingen eigenlijk. Nou, ik hoop gezondheid en nou het beleven mij. Ik ben 60 jaar getrouwd van die, dus dat zou heel mooi wezen, het beleven mij. Nou, ik hoop dat het een heel mooi jaar wordt en dat die akelige corona eigenlijk opraadt. Laat me eerlijk wezen, of net? Hebben wij een hekel aan? Oh, nou, ik hoop dat ik gezond blijf. That's it. Meer eigenlijk net. Nee. Dat is gewoon het belangrijkste, zomblo. Het belangrijkste, ja, momenteel. Ja. Dus, En hopen misschien dat er weer wat meer kan. Ik met corona. Nou, we hebben net zoveel last van de lockdown of zo. Daar hebben wij geen last van. Alle kroegen en cafés zijn dicht, restaurants zijn dicht. Nou ja, ik mij volgende week en dan net in de squallen. Nou ja, dan ga je direct net zo vol, man. Dus ik vind het heel jammer. Als je vaccinatie hebt, kan je bijna niks doen. En wat voor dingen zou je dan willen doen, bijvoorbeeld, die nu niet kunnen? Ja, naar een bioscoop of naar het zwembad of zo. Ja, of naar een pretpark, maar dat kan nu niet. Ja, het is akelig stil. Het is akelig stil. Ik ga gelukkig ik ga zo'n mobiele set aan. En ook voor rusthuizen en bejaardenhuizen zou ik ook boetenom zijn. Meestal voor ik lezen en zwaaien en meisjongen en hartstikke leuk. Dus dat kon nog. Maar verder is het weer akelig stil. Alles waar we zijn. En dan waren al even boekingen. En dan kan het de corona weer omhoog, dus alles raar zijn. Dus zo gaat het van hier in oren. Dus het is een beetje, een beetje beumeus aan. We willen graag weer. We hopen we het na hier bij mij. Dus als je ook zit na hier, hoop.